Mijn naam is Joke Steneveld. Ik ben secretaris van het bestuur van JOTA. JOTA is een plek voor ontmoeting en inspiratie. Ontmoeting voor alle mensen, voor iedereen, voor zowel jongeren als ouderen, sterkere en zwakke mensen in de samenleving, waar ze hun verhaal kunnen delen, verhalen van vreugde, verhalen van zorgen, maar ook er waar mensen zijn om naar ze te luisteren, terwijl ze een kopje koffie of thee drinken of iets komen eten. En vandaag hebben we een plek voor kinderen, omdat de leerkrachten staken. En we willen ook iets betekenen voor kinderen. Een plek waar kinderen elkaar kunnen ontmoeten. Kinderen van verschillende scholen, van verschillende leeftijden. En we doen vandaag met hen broodjes bakken en een film draaien. En spelletjes doen, zodanig dat ze een leuke middag hebben, terwijl de leerkrachten met andere dingen bezig zijn. Wat vind je ervan dat de leraren staken? Ik vind wel dat ze gewoon meer geld moeten krijgen, ja. Nou, de leraren willen er in ieder geval geld bij. En er moeten ook leerkrachten bij, want de werkdruk is enorm hoog. De administratieve rompslomp die de leraren tegenwoordig hebben, daar moet toch iets aan veranderen. Want ze maken denk ik meer uren dan dat ze betaald krijgen. Op welke school zit uw dochter? Die zit op de basisschool de Berenburg. Het feit dat de leraren staken, geeft dat nog problemen voor u? Voor mij vandaag niet, omdat ik vandaag een vrije dag heb. Maar ik kan wel snappen dat ouders toch moeten zoeken om hun kinderen ergens onder te brengen. Dus het kan soms wel vervelend zijn, denk ik. Maar daar moeten we er maar voor over hebben. Ja, dat denk ik wel, ja.